Ja, dat is na de oorlog. Ik heb na de oorlog nog erger dingen meegemaakt. Ik ben Dick van der Meij. Mijn naam is eigenlijk Dirk van der Meij, maar niemand noemt me zo. Ik ben geboren op 6 mei 1937 in het dorpje Hilsum. Dat ligt tussen Arnhem en Wageningen. Ik heb na de oorlog nog erger dingen meegemaakt. Ja, een paar jaar na de oorlog gingen mijn vriend en ik gingen vissen in de Rijn. Dat deden we wel vaker. En er stonden daar een aantal oude jongens en die stonden dat iets uit elkaar te halen. Maar ja, wij vertrouwden het niet, dus we liepen even verder, een kip verder. Wij gingen vissen en op een gegeven moment een knal, overstelbare knal. Wat was dat? Een mijn. Die had uit elkaar gehaald. Vijf jongens waren dat. 2 waren op de slag dood. Eén liep met op de knieën, onder een stuk was weg, liep door het weiland, help, help, help. Dat duurde maar even, toen was hij ook weg. Dus het zijn er 3 van de 5 om het leven gekomen. En 1 was behoorlijk gewond. En er was 1 die was waarschijnlijk al weggelopen. Die hadden alleen een stukje van de hand af. Aan de jongere generatie geniet van de vrijheid. En als je dit mee hebt gemaakt als jongere, dus ja, 6, 7, 8 jaar, dat blijft eigenlijk altijd wel bij. Geniet van de vrijheid, maar wees ook voorzichtig mee.